Wat wel grappig is, Verschil moet er zijn, dat ging op een gegeven moment zo snel, dat blies zo snel op, dat er nooit een vinylversie is uitgekomen. Dat is nooit gelukt, dus ik vind het ook super tof. Het is echt een droom die werkelijkheid wordt, dat ik dit jaar Verschil moet er zijn uiteindelijk uit kan brengen op dubbel vinyl via Music on Vinyl. Verschil moet er zijn, eindelijk op vinyl en we zijn bij de persing. Maar wel op mijn manier, maar wel op mijn manier, maar wel op mijn manier. Doe het op mijn manier. Dit is eigenlijk de eerste keer ooit dat hij op vinyl verschijnt. En dan gelijk goudkleurige dubbel vinyl. Het is een mooi project. Ja, daar ben ik ook heel dankbaar voor.